Soort muziek spelen je een beetje, hoe gaat dat categoriseren? Ja, een beetje ervan van mooi werk. Normaal, Joping, zwergen van ACDC en Stevens Koldroom. En een beetje geraaid. Mooi. Ik vind dat we een mooie raadpraat hebben. Jongens, 3 keer niks. Who stand up to style, here to set this big man, this old man.
Dankjewel. Ik vind me best wel een beetje onnozel, zeg maar. Ik denk dus tegen. Dus die GoPro, of nee? Ja. Ja, wees. Filmt wel mooi. Oh, Wees het volgende nummer, dan kan je meedoen. ja. We hebben in Fries vertaald. Vooral normaal van de man met een hele lange baard. Balhoedje op. Niemand is op. In het blauw. En wij spelen niet verder in het boezem. Daar in dat spookige voor de haven. Daar ben de meeste geliefd met de vrij. Daar in dat spookige café voor de haven. Met een heel nog wat best. De soep om
gewoon. Zij te kijken maar de stok in haar gewoon. Ik ben gauw op mijn hand. We vielen hier helemaal uit de slag. De zusters, onze in zijn bed.